Om goed 11 gaan zo'n 1400 wedstrijdrenners van start in Jestobjerm. En nog vaart dat we het warp goed en wel uitbinnen, nemen de topfavorieten al een vastsprong. Op kop zullen we de te kloppen man Erik Negerman en ik Raymond van Lunzen, Martin Ketellapper en Alex van der Meer. Die laatste, maar nummer 59, moet Joet Negerman op sleeptouw nemen, want hij is de haze. En daarachter nog Saher Youssef, zesvoudig winnaar van de Berenloop, maar hij kan het tempo net volgen. Voorin jak het Ketellapper als eerste aan. En ik Raymond van Lunzen kan het net berennen, want Van der Meer en Negerman zetten een tempoversnelling in. Maar dan, een kramponval bij Negerman. Het koet rint vol en hij kan net verder. Ja, kut. Was van kut. Vanaf het begin af aan al. En nu loopt hij helemaal vol. En dus is Alex van der Meer dan de enige koprenner. Hij wil van doel om 9 kilometer als 30 op te houden. En dan mast Negerman het aanmaatje, maar het rint dus helemaal los. Van der Meer draaft terug, behoudt een vastsprong van dik 2 minuten op Raymond van Lunzen. En dan wint Alex van der Meer de tweede editie van de Slachter Marathon. Ik nog in een nieuw parcoursrecord van 2 uur, 28 minuten en 6 seconden. Ja, dan loop je door en dan hoop je dat de nummer 2 je niet inhaalt. En nou, vandaag had ik misschien het geluk mee. Of ik denk dat ik de adem van Erik Negerman in mijn rug had. En ik kon door. Bij de vrouwen rint Pauline Cambi van Hudderwiek, maar Keniaanse roots lang op kop. Maar dat zullen ze net volhouden. Want het is de Burgumse Yvonne Kassenberg die als eerste over de aanstreek komt. Een grote verrassing, want ze maakt haar debuut op de marathon. Wat een ongelooflijk debuut. Ja, zeker, maar het liep heel soepel onderweg. Dus ik ging die andere dame voorbij. Toen dacht ik van, nou, ik moet gewoon proberen. En dan zie ik wel waar het uitkomt.